In deze video laat ik zien hoe je kwasten en percelen schoonmaakt. Welkom bij Bijke Art. Bijke is mijn naam en art, de kunsten, wil ik graag met jullie delen. En daar horen ook de praktische tips bij. Want heb je eenmaal geïnvesteerd in een mooi penseel, dan is het de moeite waard om het goed te onderhouden, zodat je lang verzekerd bent van dezelfde lijnvoering en opname van het materiaal. Maar dat heeft nog wel wat voeten in de aarde. Dit is een kwast met varkenshaar, een wat ruwere, stuggere haarsoort. En dit is een penseel met synthetisch haar. Het voelt wat zachter aan. Twee verschillende materialen, maar je maakt ze wel op dezelfde manier schoon en ze hebben dezelfde probleemzonen. En die zit hier op het punt waar de wortel van de haren in de bus verdwijnt. Komt daar namelijk verf tussen en hardt dat uit, dan gaan de haren uiteenstaan. Dat kan ik goed laten zien aan de hand van deze twee penselen. Ze zijn allebei al flink gebruikt, dat kun je zien aan de verf op de stelen. Maar waarbij de een nog goed in vorm is en ik er nog goed mee kan schilderen, is de ander veranderd in een soort pluizenbolletje. En die kan ik nog gebruiken voor allerlei klusjes, maar ik krijg de haren daarvan niet weer in vorm. Hoe kun je dit nu voorkomen? Hiervoor heb ik een stappenplan bedacht. En die is te volgen als je werkt met watergedragen verf, zoals acrylverf, gouache of allerlei inkten. Maar hij is ook te volgen als je werkt met olieverf. Dat is weliswaar op terpentinebasis, maar tijdens het stappenplan leg ik uit wanneer dan een kleine aanpassing nodig is. Dit is een penseel met acrylverf eraan. Nu kan ik die zo uitspoelen onder de kraan, maar mijn inzet is om zo weinig mogelijk verf door het afvoerputje te spoelen. Dat probleem heb je niet als je met olieverf schildert, want dan maak je schoon met terpentine. Toch kun je dan ook deze schoonmaakmethode volgen, omdat je dan zo weinig mogelijk terpentine verbruikt. Daarvoor hanteer ik twee methodes en ik begin met de meest voor de hand liggende. Pak een oude doek erbij, maar dat mag ook een stuk keukenpapier zijn, zolang het maar pluisvrij is. Dan check ik eerst hoeveel verf ik er zo uit de haren kan krijgen. Kijk, je ziet al dat er heel wat uitkomt, maar let daarbij wel op dat je niet te hard trekt, hè? Voorzichtig aan. Het kan wel iets hebben, maar niet te hard. En wrijf ook van de verf niet verder de bus in, dus wrijf van je af, want anders dan komt het in de bekende probleemzone en dat moeten we niet hebben. Dus deze richting uitwrijven. Dan dompel ik het penseel heel kort in het water en wrijf nogmaals af. Deze stappen herhaal ik net zo lang totdat ik geen zichtbare verfresten meer op mijn doek heb. Ik heb opnieuw verf aan mijn penseel gedaan om de volgende schoonmaakmethode te laten zien. En die verschilt niet zoveel van de eerste. Want in plaats van het verf in een oude doek te laten verdwijnen, schilder ik mijn penseel nu leeg op een stuk papier. En dat kan zijn oude kranten, oude enveloppen, maar je kunt hiervoor ook een oude studie, een oude tekening gebruiken die je nog ergens hebt liggen. En dat kan verrassende resultaten opleveren. Kijk, en nu zie je al dat hij steeds meer roze wordt, dus eigenlijk al steeds minder acrylverf in zijn penseel houdt. Nog niet de kwast of penseel uitslaan op dit moment. Kijk, wat heel lichtroze. Nou, en nu. Het penseel is wel schoon. Dit papier kun je gebruiken om opnieuw op te schilderen, maar ook voor collages of om kaarten van te maken. Daarover vertel ik ook iets in mijn video hoe je restjes acrylverf kunt bewaren. En daarvan zie je de link alvast in de bovenhoek verschijnen, maar
Hij staat ook hieronder in de beschrijving, onder deze video. En daar staan ook alle materialen die ik heb gebruikt. Dus als je dat interessant vindt, kun je dat later nakijken. Het penseel is klaar om nabehandeld te worden, maar daarover later meer. En het water is zo schoon gebleven dat ik het opnieuw kan gebruiken. Heb je met terpentine gewerkt, giet het dan terug in je originele verpakking. Eventuele verfresten zullen naar de bodem dwarrelen en daar een bezinksel vormen. De bovenlaag kun je er later weer afgieten en opnieuw gebruiken. Maar deze manier van schoonmaken was wel in een hele gecontroleerde setting. Een perceel met wat verf eraan en dan de tijd nemen om het schoon te maken. Maar hoe ziet mijn water er nu uit na een schildersessie? Ja, dan zitten er toch pigmenten, verfresten in het water. Dit restwater op deze manier, daar ontkom ik niet aan. Dat is inherent aan schilderen met acrylverf. Daarbij wel even 2 aandachtspunten. Ik heb de pot niet tot aan de rand toe gevuld met water. Dat heeft als voordeel dat ik minder water op een verantwoorde manier hoef af te voeren. Dat is alleen maar handig. En het heeft als voordeel dat de stelen niet in het water komen te staan, zodat de dikke laklaag om de houten steel niet los kan knappen. Gebeurt dat namelijk, dan verkruimelt dat helemaal en dat is lastig. Ik heb dat natuurlijk wel eens gehad bij een perceel, aldoende leert men. En die heb ik gerepareerd weer met papierplakband, zodat dit is al jaren geleden, hij kan daardoor nog heel goed mee. Wat kun je doen met de percelen uit deze pot? Nou, die krijgen dezelfde behandeling als wat ik dus liet zien zojuist bij punt 1. Dus je kan weer terug daarvoor. Wat ik doe met dit restwater, dat zie je bij punt 5. Deze percelen kunnen worden nagespoeld onder de kraan. En heb je nu gewerkt met olieverf, zorg er dan voor dat de haren droog zijn. Daarna kun je het stappenplan volgen en zijn er geen aanpassingen meer nodig. Voor het spoelen onder de kraan gebruik ik koud tot lauwwarm water, maar geen heet water, want dan lost de lijm in de bus op. Wrijf de haren iets uit elkaar, zodat de laatste restjes ertussenuit kunnen. Zijn je percelen nu voldoende schoon? Dat ligt er een beetje aan. Heb je maar met heel weinig verf gewerkt en dan ook alleen nog maar aan de voorzijde van de haren en heb je niet veel druk uitgeoefend tijdens het schilderen, zodat de verf niet richting de wortel kon kruipen? Dan kun je overwegen om de behandeling met penseelzeep of ook wel kunstenaarszeep over te slaan. Maar in alle andere gevallen zou ik het zeker aanraden. En waarom niet met een handzeep of afwasmiddel? Dat ontvet veel te veel en dat is dus weer niet goed voor de haren, voor de vochtopname. Het enige huistuin- en keukenmiddeltje wat je ook goed kan gebruiken is groene zeep. En groene zeep, daarvan kun je een beetje op een bordje doen en dan op dezelfde manier mee werken als dat je ook met perceelzeep doet. En dat gaat als volgt te werk. De haren zijn nog nat van het spoelen. Ik pak mijn zeep erbij en zet het penseel op de zeep. En daarbij mogen de haren zich goed spreiden, zodat ook tussen de wortel en bus, als daar nog verfresten zitten, dat dat ook goed wordt schoongemaakt. Daar kunnen de haren dus tegen. Dat ze zo gespreid worden. Het lijkt misschien een beetje op mishandeling, maar dat is het dus niet. Je ziet dat de schuim wit blijft. Dat betekent dat er geen pigmenten, verfresten meer in de haren zitten. Dus dit penseel is klaar om nagespoeld te worden. Verkleurt je penseelzeep wel, dan moet je deze procedure een paar keer herhalen. Dus inzeepen, spoelen, inzeepen, spoelen. Net zolang totdat je een witte schuimlaag overhoudt. Maar deze is dus al schoon. En die spoel ik nog even na. Daarbij zorg ik ervoor dat de haren ook weer goed vrij zijn van zeepresten.
Even een beetje uitschudden alvast. Dan maak ik alleen de steel en de bus droog, maar niet de haren. Want die wrijf ik met mijn vingers in model. En die laat ik liggend drogen. En dat liggend drogen is dus heel belangrijk. Want anders blijft er te lang water staan tussen de wortel en bus. En creëer je opnieuw een koepluizenbol, ja, en zelfs met haaruitval. Dus eerst moeten de haren goed droog zijn. Bij dit penseel is dat zo en nu kan ik hem rechtop zetten. Maar wat doe je met een kwast die per ongeluk is blijven liggen na een schildersessie en waarvan de verf al is uitgedroogd en ingehard? Daarvoor is penseelreiniger geschikt en een flinke dosis geduld. Zet je kwast of penseel tot net boven de bus in dit middel en zorg ervoor dat dit zwevend is, dus dat hij niet de kanten raakt of de onderkant, zodat de haren in model blijven. Nou, daar hebben ze gelukkig kwastenpotten voor uitgevonden. Dit is voor de grote kwasten en penselen. En voor de wat kleinere heb ik zelf dit model gefabriceerd. Maar die zijn natuurlijk ook kant-en-klaar in allerlei soorten en maten te koop. Penseelreiniger is te verkrijgen in 2 kleuren, een rode en een gele. Dat maakt voor de werking niet uit. Alleen zorg er wel voor dat je even checkt dat het penseelreiniger op basis van zonnebloemolie is. Dat staat er ook achter de code ZO. Want dat is namelijk beter voor het milieu, maar vooral ook voor je eigen werkplek. Omdat dit geen vluchtige stof is, dus die kun je dan ook niet inademen. Altijd beter. Verder werkt het wel net zoals terpentine en lijnzaadolie, dat het heel langdurig meegaat, want de verfresten dwarrelen namelijk naar de bodem. Dus je krijgt echt een bezinksel. En die laag daarboven blijft zijn werking keer op keer behouden. Dus giet je penseelreiniger in de kwastenpot, laat het daar en je kan het heel lang gebruiken. Oh ja, en verder kun je penseelreiniger ook nog gebruiken als je een vlek hebt in je kleding of op je stoel. Het is altijd de moeite waard om te proberen of je dat eruit kan krijgen. Het spoelwater wat nog over was na het schilderen met acrylverf. En ja, acrylverf bevat pigmenten en pigmenten lossen niet op in water. Dus als je dit door de afvoer gooit, dan moeten die pigmenten er ergens weer worden uitgefilterd. Ja, wil je schoon drinkwater krijgen. Nu wordt dat een steeds groter probleem en ook wordt er steeds meer bekend wat stoffen voor het milieu doen in het algemeen. Dus tijd om actie te nemen aan de voorkant. Maar het is nog niet zo makkelijk. Er zijn apparaten in de handel die de pigment uit het water kunnen filteren, maar die zijn veel te omvangrijk en te duur in aanschaf. Op zoek dus naar andere oplossingen. Dat heb ik eerst gedaan door de handdoeken in de sink te leggen en het spoelwater erop uit te gieten. Die handdoeken kon ik laten drogen en later weer hergebruiken. Maar ik vond dat toch wel een beetje veel gedoe. Want ja, voordat je het weet ben je meer hier bezig met dit gedeelte dan lekker in je schildersflow zitten. En wat er op het doek gebeurt. Dus ben ik bezig om andere oplossingen te zoeken. Er is nog een beetje een experimentele fase. Maar de eerste resultaten zijn hoopvol. In dit emmertje heb ik namelijk handdoeken gedaan met daarbovenop sponsen. En doordat die sponsen zo goed absorberen, kan ik deze acrylverfplasjes erin doen. Het water verdampt weer en wat achterblijft zijn de pigmenten. Nu zullen de sponsen uiteindelijk zo verzadigd raken van de pigmenten en verfresten dat ze hun werking verliezen. Maar dan kun je dit samenpakken en bij het restafval doen. Maar heb je gewerkt met pigmenten waar metalen in zitten, zoals bijvoorbeeld cadmium, nikkel of chromium? Lever het dan in bij het kleinchemisch afval. Heb jij een andere oplossing voor het verwerken van spoelwater? Laat het me dan weten in de comments. Ik ben er heel nieuwsgierig naar. Tot zover het schoonmaken van kwasten en penselen. Vond je dit interessant om te zien? En wil je niets meer missen? Abonneer je dan. En druk ook even op het belletje ernaast, want dan krijg je elke keer een notificatie als ik een nieuwe video online zet.
Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.